Het binnen de laatste rondjes van busline 62 oer de Noorderstationstritten in de Westereen. 9 januari vervalt de halte. Het is de enigste halte dichtbij het treinstation. En het Dwarsbelang zette daarom alles op alles om het te voorkomen. Maar het wie om een nacht. We hebben contact gewoon met de provincie, met de gedeputeerden, samen met de gemeente. Nou, hebben we actie ondernomen. En dat is toch net genoeg. Het Dwarsbelang tocht dat er nog wel een mouwen om te passen wie. Maar het IPB vervierplan van de provincie wie al definitief. Spietig, zo zei het Postma. Maar de argumenten voor het behoud van de halte bleken net te klopjen. In eerste instantie wordt het er nog zijn. Dat is een hele droge halte. Die zit in de top 15 van Friesland qua oorstappers. Ja, en als je dat jaren, ja, die wordt net verdwijnen. Dat blijkt net weer te wezen. Dat is een broodje aapverhaal in dat West. En hij stiert dus eigenlijk rond 250. Ja, en dan is handhaving natuurlijk heel moeilijk. En de oorsluiting met het treinstation, je wie echt net optimaal? Nee, als je oorstappen wilde, dan moest je op heel hard rennen. Of je moest een heel wachtje. En dat zijn dingen, ja, dat is net logisch. Ook de haltes onder Squallenstritten, Tjerkenstritten en de Grijden worden skrast. Daar had het Dwarsbelang geen probleem mee. Want het is de bedoeling dat er minder zwier verkeer door het centrum van de Westereen gaat. Er komen wel 2 nieuwe vervangende haltes, met fietsenrekken. Die komen onder de Vaststritten, onder Ronen van het dorp. Dus komt er op de LA's gewoon een stukje extra rennen of fietsen. Gezond toch?